De zinne is nog net opkwam en het werk zet uiteen. Rasmus, tuinfluiter, putter, kneu. Een heel mooi singeltje. Ja. En even verderop in een houtwal is het weer raak. Krijgt hebben we de sportvogel even verderop. En dat is qua zang een van de mooiste die erbij is, vind ik zelf. Daarna gaat de reis weer verder, want er moeten nog volle meer vogels op spoord worden. Het centje pikt direct wel, dus kan direct wel eens mooi worden. Dit is eigenlijk agrarisch landschapsbeheer. Hoewel ik geloof dat de boer hier ook nog een perceelsrondebeheer doet, maar het gaat om bij hem hier. En daar krijgt de boer een vergoeding voor het onderhoud wat het doet. Om het landschap en de landschapselementen dus intact te houden. Als breed gebied voor allerlei vogels. En natuurlijk een heel soort andere fauna, insecten, lietse zoerbeesten, van alles wat er voorkomt hier. De noordelijke Frieske Wouden had het reetstukje en zagen ze in Zuidoost-Friesland ook wat speciaals. Hier is het eigenlijk de geelgors en dat is wel een heel mooi vogeltje. Gratenroodstaart is natuurlijk ook een prachtig mooi beestje, maar die geelgors is echt, mantje is felgeel en hij had een heel karakteristiek geloerd en hij zit hier op een heel soort plakken in het gebied. In heel Zuidoost-Friesland eigenlijk en in de noordelijke Wadden, daar komt er eigenlijk net voor.